In het Trefpunt in Heilo is een dubbelexpositie te zien met werk van Martin Leek en Marianne Hofman. Martin Leek is op de Kunstacademie in Amsterdam afgestudeerd. Als etaleur bij grote modezaken kon hij zijn creativiteit kwijt, terwijl hij veel bleef schilderen en exposeren. Zijn werk is kleurrijk, objecten zijn herkenbaar, veelal bloemen, maar ook naakt en enigszins mystieke voorstellingen vragen om aandacht. Marianne Hofman is keramiste en houdt van huizen en thuiskomen. Haar specialisme bestaat uit het glazuren van deze onderkomens. In de vitrine van het Trefpunt kan je haar kleurrijke werk vinden. De exposities zijn tot 4 januari te zien in het Trefpunt.